Was je tevreden over de inzet van je manschappen? You was proud of the intensity of the guys. I was very proud. I was very proud not only of the intensity but also the way of playing, trying to be very dynamic, trying to be very active, you know, not just receiving the ball and play one on one, that also did, but try to give a lot of variation to the game. So quite proud, very proud. Well, yeah, it was really, really very demanding. No, they had to, yeah, there are a lot of effort. All the balls, all the divided balls, all the contacts, all the actions were hard. This is good for them in this age to develop and to understand what is international futsal. Dus er zitten regelmatig ook leden van de KNVB op de tribune bij ons. Ja, en die zien wat hier gebeurt. En die zien de accommodatie, die zien de toeschouwers. Ja, dat heeft mede toegeleid dat het evenement hier naartoe is gekomen. Gisteravond hebben we een evaluatie gehad van de eerste dag. En ja, eigenlijk louter positieve reacties. Dus wij horen de goede verhalen over. Nou ja, de winnaar die gaat door naar de EK, dus onder 19 Oranje. Dus zeg maar, het is een kwalificatietoernooi voor de EK in Kroatië. En de winnaar die gaat door. Die was er bijna bij geweest. Laatste ronde ben ik afgevallen. Ben ik op de stand-by-lijst gekomen, reservelijst. Ja, dat is jammer. Maar wel heel mooi om te zien hier, zo'n Almelo. Maar je blijft wel in beeld voor Nederland zelf dan, neem ik aan. Ja, zeker, zeker. Ik blijf sowieso hard aan werken en hopelijk komt die stap ooit nog om in het eerste elftal te spelen. Ja, wie weet was het beter gegaan als je erbij was geweest. Ja, wie weet. Dat durf ik niet zo uit te spreken, maar zeker. Ik had zeker mijn kantje gepakt, ja. Wat vond je van de kwaliteit van dit toernooi? Ja, die jongens hebben het gewoon heel goed opgepakt. En je speelt tegen hele sterke tegenstanders, dus dat is ook wel wat minder natuurlijk. Maar ja, die jongens hebben wel gewoon goed voetbal geleverd, dus het was mooi om te kijken. Heb je het nu over de Spanjaarden of de Nederlanders? De Spanjaarden, ja, die zijn al een stapje verder, maar die hebben echt heel goed gespeeld. En net zoals Hongarije ook, die heb ik ook sinds voetballen, heel goede tegenstander. Die jongens zijn gewoon een stapje verder. Dus.